laat Geisteren nog iets bijzonders hebben. Namelijk prins Rick de Eerste, Rick Vermeulen. En die is van het team Dylan Hagens. Dat is de YouTuber en die is prins van Geisteren dit jaar. En die heet Het Mooiste Vies. Hier is ze, de hoergeit van Geisteren. In ons dorpje hier, doch ik heb alles al gezien. Ik loop voorbij, voor een derde keer. Ah, gekke schieken nu toch geen pijn. Maar dan huur ik vaak, kom toch met vandaag. Want als ik mee verkleed, dan heb ik zo'n plezier. In ons dorpje hier, dit is het mooiste feest voor mij. En er op de buurt kleurt rooi, geel, groen, wat is dat nou weer op de zuid? Kijk die boerentrien, ik heb het wel gezien en het is hier mijn veel te druk. Kom maar mee vandaag, kom toch mee vandaag, want als ik mee verkleed, dan heb ik zo'n plezier. In ons dorpje hier, dit is het mooiste feest voor mij. Ja. Lekker dansen! Maar nog zo'n 3 kwartier en een pils of 4, het gevoel laat me niet meer los. Het is alsof ik droom met de ogen op en deze dag zit pas net begonnen. Wanneer het virus besmet, ga nog lang niet naar bed, maakt niet uit, laat me lekker gaan. En straks zegt de G, het is haast voorbij, ja dan laat ik me toch een traan. Kom maar met vandaag, kom toch met vandaag, want als ik mee verkleed, dan heb ik zo'n plezier. In een stukje hier, dit is het mooiste feest voor mij. Ja. Hey! Denk er nou is het hier te gaan. En kunnen ons niet meer op bovenuit staan. En zet een kamerad zonder ruggengraat. Blijft hier, gaat niet naar bed. Hebben nog geen zin, hoeft nog nergens heen. Kan nog door wie een raket. Hey! En dat was hij eigenlijk nog niet. We kunnen hem ook nog een keer doen. Ja. Goeie Prins Rick de Eerste van de Keienschieters en Geisteren. Hey! Had ze nog 30 seconden of niet? Ja, volgens mij wel, maar misschien was het toch net iets te lang. Het de USB-stick al in het beer gelegen. Oh, dat zou goed kunnen trouwens. Ja. Ah, ja. Het gaat er hard aan bij ook, hè? Dat is ook aan de achtergrond. Ah, mooi. Ah, het was mooi. Dankjewel. Ja, jullie ook bedankt hoor. Gooi je vastelovende de Geisteren bij de Keienschieters. Prins Rick, Hey! en we zien dich op YouTube. Ja, komt goed. Komt zeker goed.